Leef Florinnings en Vlaardense. Gekker wordt het weer. Het is volgens mij de eerste keer dat de opper-Noorderprins gaat spreken. Maar het is allemaal een verantwoordelijkheid van onze stadsprins en wie gezag. Wat in de Havenhof gezag wordt. En wat we laten zien, dat blijft in Havenhof. Wat het gaat vandaag. Gekker weer. We werden dwees. We werden recalcitrant. Irritant. En wellicht ook niet al te charmant. Ik heb maar gezegd, het zit hebben ze zelf gemold. Maar weer hebben we Mie van de Koers. We gaan er even op de zee. Kijk, dat is Mie van de Koers. Mia Boeste. En Maria Boeste, die heeft gewoon schuil tegenover de Paterskerk. En ze wordt een beetje op haar eigen. En ze wordt ook geploegd. Je hebt wat regelmatig de aandacht heeft geplogen op scholen, geplogen in de gemeenteraad. De verruwing van de debatten, daar hoef ik ook niks over te vertellen. Ze droeg 7, 8 zonken overheen. Het huisje wordt ook al een beetje afgetaakt. Ze zorgen niet goed voor zichzelf. En ze worden de kinderen nog geholpen. Mie van de Goos heeft sop gemaakt, gekookt. 7 dagen van één knok. En dan wordt ze kort, rennen ze achter de kinderen aan. En in een ode aan haar hebben we weer een speciale prijs ontworpen. Namelijk de schattige Schottelsplak. En dat wil ze echt winnen vandaag. Hè. Die wil ze echt een schattige Schottelsplak. Daar kan ze nog eens mee binnenkomen. Hè. Hebben ze altijd vrije toegang bij alle activiteiten van de Vlaamse en Stig. Vandaag de schattige Schottelsplak. Daar gaan we straks over handelen. Beste Florinnings en Vlaamse. De wereldstad steekt in brand en veel machtshebbers zien het spoorgebied. Heel goed dat onze prins in de Spoorstraat woont, maar daardoor weet hij in ieder geval welke kantje het op moet. Gekkig moet het leren. Hoeveel als geleden er ook last van hebben, Florinnings en Vlaamse, dat is het zogenaamde nepnieuws. Wie zaken totaal verdraaid werden. Ik ga nog even attenderen op de volgende dia. De oppervlagers tegen de papegaai. Kijk, en de burgemeester staat voor mij. Ik vind alles goed. Kijk op die foto. Alles zitten ze erboven, die aanmerken, ze schrijven erboven. Voor de oppervlagers is een fotokamer nog belangrijker als de burgemeester. Wat een onzin. Wat ze er niet bij schrijven, dat is dat Igaria neven zwaar staat. En aangezien de Gria veel neven zijn dan zwaar, ja, kijk ik nog hier. Maar dat schrijven ze natuurlijk niet bij. En dan staat er, Florinnings en Vlaamse nog uit, in het tijdschrift wat zich de papegaai noemt. En ik ga nog even citeren. In Geleen is Ummerwaal ingewijs voor het Duits. Zo hebben we 4 jaar lang gezocht, schrijven de aanmerkers. Wat heet Geleen in godsnaam noemen? Gans Geleen bakt. Allah, 8 man, staat erachter. Geleen dat moest te preuven. Nu hebben ze alweer geen. En dat heet de oppergeraak. Ze gebruiken de voormalige kwekerikassen in Daneke als feestlocatie. Dus gezellig bijeen in de kasgroepen. Om daarna, al dan niet, blauw bijeen in Zwitser, uit de kast te komen. Ja, ik heb er ook geschreven, ongehoord. Dus de volgende keer als we er zitten zien, neem ik dat in ieder geval met. Ja, pak die op de marotten. Die hebben voor het vorige jaar uitgenodigd. Maar die komen niet meer. Die kunnen niet meer te vroeg komen, die kunnen niet te laat komen, die komen gaan ook niet meer. Ze hebben aan die stoffen gezeten en wat hebben ze gedaan? Ze hebben ons de papegaai geklauwd. Ik noem het maar gewoon geklauwd, ze hebben hem gewoon metgenomen. Ik heb daarna volgens Frits nog geappt, geen enkele reactie. En het toeval wou dat ik op een pas moment opeens in het sterrenvoets kwam en daar stond een kelkje op de zinselbank. Op sterven naar dood. Ik heb hem metgenomen en ik kan er geen woord zitten. Gelukkig maar. Geleen, dat is een wereldstad. Woord en wordt gezongen, maar niet op de manier zo niet toegeeft. En eigenlijk is het heel simpel.
Er moet verandering komen. En de volgende dia laat eigenlijk zien wie makkelijk dat veranderen is. Kijk, eigenlijk hebben we maar 5 dingen nodig. En ik kan ervoor veranderen. We moeten een goede visie hebben. Vervolgens moeten we urgentie hebben. Of wat moet er eerst komen en wat komt later. We moeten een goed plan hebben. We moeten middelen hebben. De cunia moeten we hebben, centen. En we moeten competenties hebben. En wanneer we alle 5 hebben bovenin, ja, dan krijgen we verandering. Maar als we geen visie hebben, dan krijgen we totale verwarring. En hebben we weer geen urgentie, dan krijgen we weer weerstand. En hebben we weer geen plan, dan krijgen we totale chaos. En hebben we weer geen centen, ja, dan krijgen we totale frustratie. En hebben we weer geen competenties, dan hebben we nu bang. Nou, dat is toen in geleid aan de handje. Maar die Florinicus en Vlaamse, ik ben toch zo op die, zo op die, ja, moest me even helpen Frank, want het chaos is gewoon geen plan om dat goed. Zo. Ja, wat even. Ja, zeg maar. Neem ik er ontzettend niet dat er in ons midden is. Ja, want hij houdt niet zworen nog gehad, zeg. Van vrienden op soorten niet. Maar hij is toch die in ons midden, hè. Nou, hier is zo'n wel 2 puntjes erop. Maar doe op visie. Dat getuigt de volgende dia. Kijk. Kijk, nu wel het visie, hè. Het is ongelooflijk normaal. En toen gooit ze dan, hè. Je hebt de bril voor dich mitgenomen, hè. Kom even naar de huur. Nou, kom. Zet ik het feit best nog niet, hè. Zo, kijk. Je mocht er afzetten, joh. Duiken van in een tabernakel. Kijk. Maar dit steekt alles toe wel. Dat is het grote vuur dat we zo'n bulles wist. Ken hem. Is dat schotelsplak? Nee. Nee. Dat is zo'n klauwvuur. Geef ze gewoon de 4 minuten niks zien. Zo. We moeten het nog instarten, en wel. Want als ik in de bril komt, dan ben ik ook gewoon een hoofdmens. Dat is nog wel. De visie van Noël. En Noël werd zorg dat zich ook een liedje hebt. Als we hier geleid wakkeld hebben, dat is geleid hebben de wereldstad, daar zit visie in. Du hast Freude des Lebens. Let ook even op de melodie, hè. Freut euch des Lebens, weil noch das Lämmchen blüht. Pflücket die Rose, ehe sie verblüht. Man schaut so gern sich Sorg und Mühe, sucht Dornen auf und findet sie und lässt das Weilchen unbemerkt, das unserem Wege blüht. Freut euch des Lebens, weil noch das Lämmchen blüht. Pflücket die Rose, ehe sie verblüht. Zo Noël. Zullen we dit maar afpakken? Of ze alles verliezen komen? Dan mogen ze even terug gaan zitten, want het zou jammer zijn dat ze het volgende stuk niet mogen metmaken. Florinicus van Vlaanderen, toch een applaus voor Noël. Ja, nee, Florinicus van Vlaanderen, de visie van de gemeente. Ja, die willen de denktank in Zittert hebben. En de werktank nog alleen houden. De ambtenaren die willen zich heel graag in het horeca-struitje vestigen. En toen heb ik gedacht, het is het horeca-struitje. Als er de ambtenaren komen werken, dan blijft dat ook het horeca-struitje. Want dan wordt het namelijk de hoogste recreatieve capaciteit van Zittert geleid. Gaat in het horeca-struitje plaatsvinden. En het is al dat onze Sander gezag heeft. Alles is te vlug in ons wereldstad. Fortuna 54, het Straattheaterfestival in de 90er jaren, Pinkpop, de Lions, de Stokkarrages, de Speedway en dadelijk misschien ook nog de Smoke Eaters en Gnana Brookweg. Zo wie gezag,
Gelijk is met alles te vlug. En nu willen ze ook nog spekklappen in de Hanenhof gewoon verkopen. Dat willen ze gewoon verboeren. De Hanenhof willen ze gewoon verboeren en door weer een supermarkt inmaken. Alweer te vlug. Alweer te vlug. En verboeren. Nee, toch niet nu. Nee, maar wacht eens even. Ik weet een zwart plusje terug. Ja, kom even met. Zet ik even in de stoel. Morgen even naar de televisie kijken. Zo. Ja. Flarine de Vlaams en de oppervlakte hebben lang getwijfeld of we dit wel moest doen. Maar ik word 2 weken geleden zweten tegen wakker en baaiend van het zweet. En ik gewoon rechtop zitten en dan zegt de vrouw van mij, die zegt, en Bert Schouw nog gehad? Ik zeg, nee, maar ik heb een druim gehad van Willekes en Vlaarsen. Nee, even, je moet gewoon even luisteren, best te veel, maar doe even goed. En ik heb een druim gehad, ja, van Willekes en Vlaarsen. Ik heb toen straks gezegd, toon en timing is belangrijk. En ik weet niet of het een goede toon is of een goede timing, maar zo niet gezegd, wat in de Hanenhof gebeurt, blijft in de Hanenhof. En het wordt echt verschrikkelijk. Ik moet even wachten, hè. Ik druimde over die sportzaal, maar ik druimde ook over zit dat geleden. En ik ben een jong van geleden, in die Groenstraat geboren, en het ging tegen de 3. Dat zit ik geen afnemen. En we hebben zwart dingen gehad. We zijn nog helemaal gebruikt op gedaan. En toen kreeg ik de verschrikkelijke druim. En ik gewoon me eigenlijk parkeren, maar het ging niet. Wie gezag zweten tegen wakker geworden. En dan denk ik heb nog niks verdomme. Ik heb een programma gevonden en dat kent de druimen visualiseren. Het is maar 7 seconden. En ik draai het ook maar 1 keer. Spannend, hè? En dan ken ik die direct op klus niet gaan maken. Zullen we erover af? Bij de Vlaarsen, en ze liggen het nou duwen, en de wens geen kant meer op, de wisselpan, drukt het zweet goed, dat is altijd een slechte woordgever. Dat zorgt ervoor dat we soms wel eens akelige druimen hebben. Nou, dat wordt de druim voor de Vlaarsen.